hetzelfde als die bij het, hoe heet het nou? Nee, gewoon hetzelfde als Oh, zo. Ja, hoe heet dat? Maar uitkijken of je alles. Heel wezen. Oh, dat is wel mooi. Oh. Ja, maar daar heb ik ook al een keer. Nou, zie je lekker stil hier. Door dan. Oh, ietsje. Dat is net. Oh, je nou niet. Een beetje dan. Dan moet je er zelf wel heen. Давай, давай, давай. Я сняла Ja, dus ja. Sta niet voor niks naar beneden, hè? Hè? Sta niet voor niks naar beneden, hè? Nee. Kijk, hij staat daar stil, die trein. Ja, hij zit er echt stil? Ja, hij zit er echt stil, hè? Ja. Nee, ik had vorige week al een motortheorie heb ik gedaan. Er stond ook zo'n vraag van, de spoorwegovergang heeft een storing. Mag je er overheen? Nee, dat mag sowieso niet. Gaat niet voor je ook naar beneden? Nee. Dat is echt handig, man. Oh, dat komt erom, ja. Oh. Komt het rond, hoor? Ja, nee. Daar komt een trein, hoor. Daar gaan de meesten nou omheen. Dan komt het dan weer. Oh, dat is weer. Hey, kom op! Weg daar! Dan komt het dan weer. Ja. Daar vaccineren waarschijnlijk ook. Ja, nou, dat komt er nog wel. Ja. Dat komt er meteen, ja. Dat is die man een stukje met nappen. Ja. Dat gebeurt dat die mensen gaan niet vragen. Nou, zo. Nou, officieel wacht ik nog. Nou, dat doe ik voor.